Hallo, in deze video laten we je zien hoe je je SPSS-licentie kunt verlengen op een Mac. Dit doe je door het openen van de License Wizard. We laten twee methodes zien waarmee je de License Wizard kunt openen. De eerste methode is via Finder. Open Finder en ga naar Apps. Selecteer vervolgens de map IBM SPSS Statistics. Open vervolgens de map Resources en daarna de map Activation. Klik dan op het License Wizard bestand. De License Wizard zal nu openen. De tweede methode is via SPSS zelf. Open SPSS Statistics. Klik dan links boven in je scherm op File en klik op Manage License. Klik vervolgens op Launch License Wizard. De License Wizard zal nu openen. Na het openen van de License Wizard kun je de nieuwe licentiecode activeren. Selecteer Authorized User License en klik op Next. Vul nu de nieuwe licentiecode in bij het veld Enter Code en klik op Add. De code zal nu in het vak eronder verschijnen. Klik op Next. In het volgende scherm zie je dat je licentie succesvol is geactiveerd. Klik op Next. In dit scherm zie je tot wanneer je licentie geldig is. Klik op Finish. SPSS zal je nu vragen of je het programma wilt herstarten. Klik op Restart. SPSS zal nu opnieuw opstarten. Je licentie is verlengd. Je kunt weer aan de slag.